Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering van De Moesketier. Mijn naam is Michael en via dit kanaal wil ik jullie helpen, inspireren, motiveren en assisteren in het zaaien en kweken van bloemen en planten en nog heel veel meer. In deze video laat ik je zien hoe je jouw rozen kunt vermeerderen door middel van stekken. Zoals deze rozen hier. Het stekken van rozen is eigenlijk een geweldige manier om nieuwe planten te creëren en je tuin te verrijken. Volg deze stap-voor-stap handleiding en ontdek hoe je jouw favoriete rozen kunt vermeerderen. Laten we aan de slag gaan. Nou, allereerst, wat heb je nodig? Denk aan een scherpe, schone snoeischaar en het liefst eentje die ontsmet is om het overdragen van schimmels en bacteriën te voorkomen. Denk ook aan een pot met gaten in de bodem, zodat overtollig vocht altijd kan wegvloeien. En denk aan een deksel, een doom of bijvoorbeeld een plastic zak wat je over je stekjes kunt doen, zodat de luchtvochtigheid de eerste periode hoger kan blijven. Je kunt er bijvoorbeeld ook één zelf maken door de bodem van de plastic fles af te snijden en de plastic fles op de stekjes te plaatsen. Denk aan stekpoeder. Dit is optioneel. Je kunt het ook zonder proberen, maar het meeste succes zul je hebben met het gebruik hiervan. Je kunt stekpoeder kopen in de winkel, in vloeibare of vaste vorm, maar meestal is het dus poeder. Mocht je de gelegenheid niet hebben, dan kun je kaneelpoeder, kurkumapoeder of honing proberen. De werking is hiervan niet bewezen, maar het wordt wel af en toe als vervanging gebruikt. Nou, als groeimedium zijn er meerdere mogelijkheden. Wat belangrijk is dat het niet te nat blijft. Hierdoor kunnen stekjes namelijk gaan schimmelen. Het moet een medium zijn die vocht vasthoudt, maar niet te veel en ook luchtig is. De wortels hebben namelijk ook zuurstof nodig om te kunnen groeien. Betreft de voedingsstoffen is dat in de eerste fase van het stekken wat minder belangrijk. Dit wordt pas belangrijk als de stekjes zich na een aantal weken goed geworteld hebben. Waar kun je nou voor kiezen als medium? Nou, zaai- en stekgrond is het makkelijkst. Dat is natuurlijk gemaakt om te stekken. Je kunt ook kiezen voor potgrond. Wel zou ik dan dit filteren en de grove stukken eruit halen en eventueel aanvullen met zand, vermiculiet of perliet. Dit zorgt ervoor dat de grond luchtig en rul blijft. Als laatste wordt er soms ook gestekt in grof zand. Dit omdat zand sneller opdroogt en dus minder vocht vasthoudt. En doordat het grof is, er kleine luchtkamertjes ontstaan tussen de zandkorrels waar de wortels zuurstof kunnen krijgen. Stap 1. Kies een gezonde moederplant uit. Zoek naar sterke, gezonde, groene scheuten zonder ziektesymptomen. Zorg er het liefst ook voor dat wanneer de mogelijkheid er is, de moederplant van tevoren goed water heeft gekregen. Gebruik je rozen uit een boeket, dan kan dat natuurlijk ook. Probeer hier ook te kijken naar een zo gezond mogelijke stengel met groen blad en een groene kleur die geen dorre bladeren heeft of droog lijkt te zijn. Heb je nou vrienden, kennissen, buren of familie met een hele mooie rozenstruik? Vraag dan of je daar een stekje van mag nemen. Een roos groeit best snel en heeft eigenlijk elk jaar wel een snoeibeurt nodig. Dat is dus ook het ideale moment om stekjes te maken. Stap 2. Kies stekken van ongeveer 10 tot 20 centimeter lang. Liefst willen we ervoor zorgen dat er 3 tot 4 nodes aan de knoppen zitten. En je kunt ook proberen te stekken zonder dat er bladeren aan de stek zitten. Maar het beste resultaat zul je hebben wanneer elke stek minstens 2 bladeren heeft. Deze bladeren zullen namelijk meehelpen in het creëren van energie en het aanmaken van wortels. Knip de stek met een scherpe, schone snoeischaar om te voorkomen dat de plant beschadigt. Wanneer mogelijk, zoals al gezegd, ontsmet de snoeischaar voordat je hem gebruikt om het overdragen van schimmels en bacteriën te voorkomen. Probeer bij het knippen van de stek vlak onder de onderste node te knippen voor het beste kans op succes. Bij die node of bij die knop wordt namelijk een hormoon aangemaakt die zowel blad- als wortelvorming kan stimuleren. Stap 3. Verwijder de onderste bladeren van elke stek. Je wilt in totaal maar 1 of 2 sets van 2 tot 3 bladeren overhouden. Je mag hier natuurlijk zelf een beetje in variëren. Ik heb het meeste succes met 2 bladeren.
Het verwijderen van de bladeren helpt ook bij het verminderen van vochtverlies en stimuleert de groei van nieuwe wortels. Bij het knippen aan de bovenkant doe je dat schuin, ongeveer een halve centimeter tot een centimeter boven de laatste node. Knip ook overige knoppen of bloemen af. Stap 4. Doop de onderkant van elke stek in wortelhormoonpoeder of wortelhormoonvloeistof. Dit zal de vorming van wortels bevorderen en de overlevingskansen aanzienlijk vergroten. Zoals gezegd, wordt er soms gebruik gemaakt van kaneelpoeder, honing of kurkuma als vervanging voor deze wortelhormoonpoeder. Nou, je kunt het altijd proberen natuurlijk. Hè? Wat we dan doen, en dat is stap 5, is het planten van de stekken. Denk aan die goed doorlatende potgrond. Geef ze water als je ze erin hebt gestoken. En vermeng de potgrond dus eventueel met zand of vermiculiet om ervoor te zorgen dat er niet te veel water in de potgrond blijft zitten. Maar dat de grond wel vochtig blijft. Steek de stek ook niet te diep in de potgrond. Hoe meer je van de stek in de vochtige grond steekt, des te groter de kans op schimmel en sterfte. En dat willen we natuurlijk voorkomen. Plaats de potten op een lichte, warme locatie en vermijd direct zonlicht om verbranding of uitdroging te voorkomen. Houd de luchtvochtigheid hoog door de stekken eventueel te bedekken met een plastic zak of een doom of een propagator. Dit heeft ook te maken met de omgeving natuurlijk en in de zomer is de bescherming tegen uitdroging een stuk belangrijker dan in de koudere, koelere wintermaanden. Stap 7. Controleer regelmatig op groei van nieuwe wortels. Het kan enkele weken tot maanden duren afhankelijk van de variëteit van de roos. Wanneer je gebruik maakt van een plastic zak of propagator is het belangrijk om wel regelmatig te ventileren. De stille lucht die kan blijven hangen zorgt er soms voor dat er schimmelvorming gestimuleerd wordt en dat willen we natuurlijk liever niet. Stap 8. Zodra de stekken voldoende geworteld zijn en er bladvorming is, kun je het plastic verwijderen en zie je ook vaak de wortels onderaan de pot al naar buiten komen. Op dat moment kun je ze overpotten in individuele potten of uitplanten in de volle grond. Nou, met deze 8 stappen kun je succesvol rozen vermeerderen door middel van het stekken. Ik hoop dat je deze handleiding nuttig vond en dat je binnenkort ook kunt genieten van zelf gekweekte, prachtige rozen in de tuin. Nou, ik zou het leuk vinden als je deze video wilt liken en overweegt te abonneren. Heb jij zelf nog tips of vragen? Laat ze dan achter in de comments. En dan hoop ik je de volgende keer weer te zien bij een nieuwe aflevering van de Moesketier. Ik zou zeggen, tot dan. Doeg!